Teun en ik gaan hem voordoen. Figuur en cijfer rennen. Je begint bij start. Eentje. En de andere, papa, mama, broertje of zusje, die gaat het opnoemen. Zoals we hier in het veld zien, hebben we een rondje, een vierkantje, een driehoekje, een kruisje neergezet. En 1 tot en met 4. Je kan het zelf bepalen wat je daar neerzet. Teun, ik ga nou iets noemen. Jij gaat hem zo snel mogelijk aantikken met je voeten. Je mag het ook met je hand doen, dan moet je krom. Maar we beginnen met je voeten. En dan ga je zo snel mogelijk terug als je dat gedaan hebt. Driehoekje. Oké, goed. Dat was heel snel. Volgende, iets moeilijker. Vierkantje, kruisje, terug. Vierkantje, kruisje, terug. Netjes. Dit kan je ook met stopwatch doen, zodat je samen elkaar een wedstrijdje ervan maakt. Komt ie, de volgende. 4, 3, rondje. 4, 3, rondje. Oké, nu gaan we met de handen aantikken. Iets moeilijker. 1, vierkantje, rondje, 2, terug. Goed zo. Oké. Kijk, en zo maak je de ander een beetje moeilijker en nog steeds iets moeilijker. Maar, heel veel succes. Goed, het volgende spelletje heet Twister. Teun en ik gaan het eventjes voordoen en je kan het eigenlijk op twee verschillende manieren doen. Je kan bijvoorbeeld dat één iemand de opdrachten geeft en Teun voert het uit. Of je kan een draaischijfje maken dat je om en om draait en dat je dan vervolgens samen het spel gaat uitvoeren. Teun, ik ga jou wat opdrachtjes geven. Eens wat jij moet doen. Goed doen, Max, hè? Top, weet je goed. Teun, linkervoet op blauw. Dat betekent dus vier verschillende kleurtjes. Met voetkracht. En je maakt in principe 6 rijtjes. Teun, we gaan naar de volgende. Dat is rechtervoet op geel. Gaat die nog? Ja, makkelijk, hè? Je kan het ook moeilijker maken. Je kunt zijn handen te laten gebruiken. Teun, zet maar eens jouw linkerhand op geel. Dan wordt hij al iets moeilijker, toch? Net is nog wel te doen. Is dit te doen? Nou, dan ga ik het nog iets moeilijker maken, Teun. Jouw rechterhand gaan we naar blauw. Teun, is het nog steeds makkelijk? Iets moeilijker, wat? Iets moeilijker. Oké, Teun, dan ga je jouw linkervoet naar rood. Kijk, dat is alweer iets meer nadenken. Kijk. Ook door buiten zelfs. Wat is dus hier belangrijk? Je moet goed nadenken, je moet balans hebben en je moet elkaar een beetje moeilijk maken. Ik ga Teun nog ietsje moeilijker maken, dat vindt hij lekker niet leuk. Teun, jouw rechtervoet op groen. Kijk, je kan dus het jouw maatje, broertje, zusje, papa of mama heel moeilijk maken. Teun gaat nu proberen als een slangenmens. Proberen. Oh! Nou, kijk, nu heeft hij bijvoorbeeld net niet gehaald. Is niet erg. Heb ik een puntje. Daarna kan je het omdraaien. Je kan dus ook met meerdere mensen het spelletje doen. Heel veel succes en denk goed aan je spieren, hè, dat je daar geen blessures krijgt. Heel veel succes. En laat eventjes een reactie of een filmpje achter om te kijken hoe het gaat. Succes. Oké, hier zijn we bij het touwtje springen. Touwtje springen kan je alleen met 1 touwtje. Hij probeert hem rond te draaien. En zo vaak mogelijk te springen. Niet 3 keer net als ik, maar probeer zo vaak mogelijk te springen. Lukt dat jou alleen, dan pak je zo'n klein touwtje. Maar wat je ook kan doen, je kan ook met z'n tweeën. Met vader en moeder, of met broertje of zusje, ga je touwtje springen. Roel en ik doen het een keertje voor. Eerst bij een stilliggend koord. Die ga je eroverheen springen met 2 voeten. Of zelfs met 1 voet eroverheen. En daarna gaat Roel of papa of mama het touwtje bewegen, van links naar rechts, of van boven naar onder. En dan probeer ik eroverheen te springen. Op met 2 voeten gelijk. En hoe gaat Roel of papa of mama naar links naar rechts? Komt wel een beetje. Ja, zo is je goed. En dan probeer ik eroverheen te springen. Oh! Oeh, die gaat wel ronddraaien. Maar zo kan je hem ook proberen eroverheen. Oh! Dat is wel lastig, hè? Maar probeer maar eens rond te draaien om mij heen. Want dat is nog lastiger, hè? Dat is nog lastiger. Ik begin eerst in het midden te staan
dan probeer ik te springen. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4. Kan je de grond aanraken? Dan ook nog. Of een rondje draaien. Dit kan je ook met inspringen doen. Ga je langs je papa of mama of broertje of zusje staan. Die gaat draaien. En dan probeer je in te springen. Kijk goed naar het touw. En dan ga je proberen erin. 2, 3 en eruit. Ah, wow. Succes! Veel plezier thuis!